De opdracht was om het schoenen andersom te doen. Maar wij bedacht ik geen voetballen. Ik wil je even de opdracht voorlezen. Als we er klaar voor zijn, zijn wij er ook klaar voor. Staat het altijd zo? Nee, ik moet het niet. Een stambel, die loopt gewoon. Ja, oké. Okay. Je krijgt een cijfer van ons. No, ja. Ik vind hier eigenlijk wel een 8. Dat ik het wel weer moet zeggen. Ja, dat is ook eigenlijk het weinig oefenen dat jullie het toch voor elkaar hebben gekregen. Dus een 8. En die schrijven wij hier op. Nou, ja, dat sla ik niet af. Mag ik even vragen welke opdracht jullie hadden? En daar stond bij? Verwend de jury. Uitstekend. Oh, nee, maar meneer Berend ook. Oh ja, meneer Berend is ook jurylid. Kijk. Lekker. Dat is helemaal leuk. En hoe komen jullie aan deze koekjes? Het is van meneer Jan. Van meneer Jan. Er staan drie kopjes, daar zit nog geen inhoud in. Ik zie daar wel een inhoud in staan. Nee, bonuspunten. Je hebt hem niet openstaan. Ja. Oh, je hebt hem wel. Niet toevallig met een druk. Dankjewel. Voor mij graag met een klein beetje. Dankjewel. Ja. Met melk. Ja, we gaan hem nog. Linker hand op rood. En schud met je kop. Schud met je kop? Ja. Dat is het ook. Het is rechter voet op blauw. Rechter voet op blauw. Oh, die gaat goed. Oh? Die gaat goed, ja. Rechter voet op geel. Rechter hand op rood. Linker. Rechter hand op rood. Waar zijn we nou? Rechter hand op groen. Ja, high five. High five. Oh, dit hebben we overleefd. Wauw. En wie is al verwend? Wat ze verwend? Ja, ik vond het wel heel origineel. Ja. Origineel. En het moest origineel zijn, dat hadden we gezegd. Ja. Ik wil eerst even de koffie proeven. Oh ja. Oordeel te kunnen geven. Water. Is het bij mij geroerd? Mag ik even het lepeltje? Ja. Dat is wel een minpuntje zo, zonder lepeltje. Ja. Ja, er zit suiker in. Meer melk. Heel goed. Oh, je hebt gas. Hans, je hebt zwart. Ik geef hier ook een 8 hoor. Ik vind het super gedaan. Ja. Wat vinden jullie van jullie leden? Ja? Een 8. Gaan super, voor. Gaan we maar gauw verder. Ik zou zeggen, succes. Heel veel succes. Ja. Ja. Ja, heel goed. Die is zwart. Ja. Oh, en dan kan die al wat lager. Nee, kijk, ja! Maar dit gaat sowieso niet lukken, dat kan me niet voor. Kijk. Ja! Hey. Fantastisch! Kijk eens! Hans die durft het niet, maar die wacht gewoon tot het pas echt moeilijk wordt. Ja, ja. Dat was het. Ja? Oké. Okay. Knap nou, gedaan. Ik denk dat we maar weer over moeten gaan tot de punten. Wij gaan snel punten geven, want jullie willen natuurlijk naar de volgende opdracht. Ja. Ja, wat gaan wij geven? 8. Vind ik eigenlijk, ja. Een 8. Een 8? 8 jongens. We gaan voor een 8. Hè? We gaan voor de 8. En welke groep zijn jullie? Oh ja, ik zie het al. Hier. En ze moesten iets met hun haar doen. Ja, iets raars. Doe iets raars met je haar. Nou, ja. Dat is toch wel gelukt. En kun je er nog iets bij vertellen? Ja. Heeft de kapsel nog een
bepaalde naam? Of, Dit is Pippi Langkous. Oké. Dit is extreme Pippi Langkous. Ja. Dit zijn eenhoorns. Dus van de My Little Pony. Eenhoorns. My Little Pony, dat is wel leuk. Ja. Oké. En Sari die is wel leuk. Ja. En is dat nou moeilijk om zoiets te creëren? Heb je daar lang over gedaan? Of met de rug naar elkaar toe? Nee, dat moet zijn. Nou, wij kunnen ja, zo in de... Ja. Ja. Zo. Jullie ja. Draaien maar ons. Nou, en nu? En nu gaan jullie? Nee. Wat gaat er nu gebeuren? Oh ja, ja, ik zie het al. Hey. Dat is wel. En dat moet je 5 rondjes doen, hè? Ik heb 5 rondjes. Rondje 4. Ze halen, ze halen. Oké. Ja. Vooruit dan maar. Nou, jullie zijn nou, groep... Dat kost wel punten, denk ik. Groep 3, vraag 8. Groep 3... Moet je nog met z'n vier doen, hè? Hij komt zo wel. Weet je zeker? Ja. Of misschien... Het kost punten, hè? Ja. Onderdeel van de... Oh. Nee, dat is hem niet, hoor. Nee, hij moet echt palassen. Hij had een hoge noot. Hoge noot. Maar zelf ook. Ik denk dat het een zet is. Oké. Ja. Jeet had alles spulletjes meegenomen. Hé. Wel heel origineel. Want ja. Wij dachten even dat, dat Bas niet meer durfde. Ik denk dat Bas die, ja. Die was afgehaakt. Ja. Hij was er wel. De punt. Jullie een rebus en een som gemaakt. Een rebus en een som. En die mogen jullie eerst gaan oplossen. Ja. En die moeten wij oplossen. Ja. Zo. Pols. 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 Ja, dat pijltje. Ja, een pols. Pol. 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 Trap, ladder. Pol, min, ladder, ladder, polder, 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 wat staat daar, ik heb niet meer eens, 130, 130. Oh, zo hard is mag je, snel, snel weg, min snel, nee. Weg, polder weg, polder weg, ja dat moet, polder weg, min snel, snel weg, ja. Ja, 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 ja. Oh. En dat moest je, hoe moest je het presenteren? Je moest het opschrijven. Je moest het opschrijven. We hebben de rebus gedaan met een lastige schrijf. Oh, ja, dat is leuk. En ja, hoe ja, kwamen. Oh ja? Ja, ja, maar wij kunnen heel snel rekenen. Hoofdrekenen zijn wel goed. En jullie hebben 38 seconden over gedaan. Ach, en dat betekent? Betekent M en? Ja. Zeg even de opdracht. We moesten een piramide maken. Oké. Okay. Oh. En ja, omdat ik niet zo goed op mijn knieën kan zitten, heb ik dus iets met stoelen bedacht. Ah, dat is slim. Maar ja, nu hebben we het al gedronken. Dus oké. Okay. Maar jij moet Eden de ogen doen? Ja. Beginnen maar. Ja. Ik hoop dat ik dan achterop. We hebben nog een vangnet nodig. Ja, flink maar. Dus vast. Ja. Valt niet op mij. Ja. Ja. Goed zo jongens. Keurig. Als we het oké kunnen. Ja, ja, ja. Stalen gezicht hè. Super. Klasse jongens. Ja. Mooi hoor. Ja. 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 Want vind ik wel een, ja, ik vind dit wel een 8 waard hoor. Ja, zeker. Ik ook. Ja, ja, dat was ja, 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 ja. Een dikke 8, hè. Een dikke 8. Een dikke snel verder, jongens.